Het Hof van Justitie is een deurwaarder rijker. Op een buitengewone openbare zitting afgelopen vrijdag is Anil Kumar Seogobin beëdigd tot deurwaarder. Dat meldt de boodschap op haar website. Seogobin werkt reeds als deurwaarder bij het bureau rechtszorg van het ministerie van Justitie en Politie. De voorzitter van het bestuur van de Vereniging voor Deurwaarders, Gina Halfuit, verwelkomde de nieuwe deurwaarder en is ook ingegaan op de integriteit en het loyaal zijn aan zichzelf. Ze voegt eraan toe dat het werk van een deurwaarder niet een gemakkelijke uitdaging is en deed een beroep op Seogobin niet te schromen om hulp te zoeken indien nodig. Seogobin beloofde tijdens zijn beëdiging zijn werk naar behoren te doen. Hij is beëdigd door de president van het Hof van Justitie, Iwan Rasoulbaks.